De allerlaatste, in afscheid met Bon Appétit. In een uitverkochte Schouwburg Venray sloot de dansafdeling van Kunstencentrum Jeruzalem zaterdagavond na 12,5 jaar af met een laatste voorstelling. Bon Appétit was een dansspektakel waarin niet alleen gedanst werd. Nee, het was natuurlijk heel veel dans, maar we hadden een hele mooie rode draad. Dat zijn de acteurs van het Overloonse toneel. 5 acteurs, 4 dames en 1 heer. En zij zorgden voor een mooie overgang in het geheel en praten het eigenlijk aan elkaar. En we hadden daarnaast ook nog een aantal gasten. Een leerling piano, Vera Siro. En we hadden een 4-tal gitaristen. En de opening werd verzorgd door Mieke Jansen. Een spectaculaire opening met zang. Na een voorbereiding waarin de dansdocenten van het Kunstencentrum de ideeën bedachten, de naaisters aan de slag gingen met de kostuums en de docenten startten met de voorbereiding van alle choreografieën, werd er een half jaar geleden begonnen met het aanleren van de dansen aan alle groepen, van klein tot groot. Kinderen vanaf een jaar of 3 tot en met de oudste zal een jaar of in de 40 zijn geweest en die hebben van allerlei stijlen gedanst. We hadden klassiek ballet, jazzdans, moderne dans, maar ook hip-hop, streetdance, urban dans. En zo kwam er van alles aan bod. Ja. De acteurs van het Overloonse toneel maakten een perfecte rode draad gedurende de voorstelling Bon Appétit. Ja, inderdaad, dat was het thema over het geheel. We hadden die aantal die acteurs die in een restaurant een en ander moesten uitvechten. En uiteindelijk werd dat helemaal opgelost en werd erop geproost. En tussendoor kwamen er allemaal lekkere en mooie en fijne hapjes aan bod. De voorstelling werd in het voortraject omschreven als een voorstelling met een lach en een traan. Ja, dat was het ook een beetje. Het was wel wat dubbel, ondanks dat het natuurlijk een fantastische avond was. Hebben we ook teruggekeken op 12,5 jaar dans in Venray op het Kunstencentrum. En sloten wij als team zeg maar, vanavond dit af. En hebben we dat samen gedaan en hebben daar samen naartoe geleefd. En is het nu weer een nieuwe start aangebroken, waarin we met een aantal mensen verder gaan. Dus dat was wel een afscheid vanavond inderdaad, ja. Van der Rens ziet de toekomst met veel optimisme tegemoet met een nieuwe start. Ik heb besloten om verder te gaan met Danshuis Venray. Wij gaan binnen die organisatie gaan wij heel veel cursussen geven en kunnen de leerlingen lekker blijven dansen zoals ze dat nu ook gewend zijn. En zijn we daarnaast te vinden op alle basisscholen in Limburg, basisscholen, middelbare scholen met verschillende kunstprojecten. Komt er nog een verhuizing aan of blijft de dansschool in het Kunstencentrum? Ja, wij hopen dat we gewoon kunnen blijven in het Kunstencentrum. We zitten daar hartstikke fijn. Ik woon al 20 jaar in Venray en heb al 12,5 jaar het Kunstencentrum lesgegeven. Dus ik meen ook enig recht te hebben opgebouwd en hoop dat de politiek goede keuzes maakt en ons de kans geeft om lekker hier blijven te zitten.